resoluut op de been. En ik kan u vertellen, zonder pak is dat niet fijn. En zeker met deze ook niet, want hij heeft een aardige kaartdruk. Op de commando laat Jack los. En een stukje transport wegnemen. Hond in en probeert hem door een bedreiging, ja, de hond van zich af te jagen. En u zal zien dat het niet gaat lukken. Start met hem, of Stefan. Stukken slang is erop geweest. Tot een slang en stukken van de slang. De verdachte luistert niet, probeert hem weg te jagen. En dat zijn zo'n redelijke impact. En de honden zijn dus aangeleerd om rechts bovenop de arm te bijten, of links boven moet ik zeggen. Rico heeft straks al een schoten gehoord, dus het lossen is iets minder. Hij moet hem eigenlijk zelfstandig lossen. Met de commando stellen gaat hij. Dat is het teken voor de hond om te vertrekken. En ook op de arm. Keurig. Hij krijgt commando los. En hij moet commando lossen. En dat doet hij. Wil hij naartoe punt. En ook linksbovenop de arm. Het is een klein hondje, maar toch dapper. Kijk, en hij klimt zelfs helemaal tegen de verdachte op. Zo krijgt hij commando los. En los. En hij moet overgaan op bewaking.